was je indruk van dit schip, van deze mooie kogge? Ja, dit is echt uniek voor Sasfahent en de omgeving dat dit mooie schip, deze replica, nog hier heeft mogen komen. Wat vind je van de bouw? Ik vind het mag niet. Ik kan bijna niet uit mijn woorden komen, maar ik vind het geweldig hoe de constructie ook helemaal overeenkomt met de echte oude kogels vanuit die tijd. Uit de Hanze-tijd. Uit de Hanze-tijd, ja. Wat is uw relatie met de kogge? Ik ben de bootsman van de kogge. En wat voor functie is dat dan? De bootsman zeg maar, is de tweede in rang. Dus na de schipper komt de bootsman. Die zorgt dat er nog niks zeg maar, op de goede plaats komt op het moment dat we onder zeil gaan of dat we los gaan gooien. Dat die de trossen goed losgooien en wanneer dat precies op het moment dat ze los moeten gooien. Allemaal zaken die nodig zijn voor een behouden vaart. Ja, in principe wel ja. En waarom zijn jullie nou hier in Sasfahent? Omdat we daarvoor uitgenodigd waren. En we waren toch in de buurt. We komen net van Blankenberg af. We zijn nu op weg naar Zierikzee. Dit hele gebeuren is onze hobby inderdaad. Heeft u vroeger in de scheepvaart gewerkt? Klopt, ik heb mijn leven lang op zee gevaren. Met wat voor boot? Koelschepen. Er is heel veel fruit. Waarheen? Antwerpen, Zeebrugge, Rotterdam. Dus u kunt het nog niet laten? Nee, echt niet. Ik ben een van de schippers. Ik zorg dat de Kamperkogge heel uit van A naar beter en naar Sasfahent komt. En wat houdt dan dat werk in? De bemanning coördineren, route uitstippelen, kijken of het weer goed genoeg is, manoeuvreren. Ja, ik kan het eigenlijk zo gek niet bedenken, maar alles wat met varen van de kogge te maken heeft. Heeft u vroeger gevaren? Ik heb vroeger gevaren en ik vaar nog op een binnenvaartschip. Dus ik zeg altijd, dit is leuk varen in plaats van voor je beroep varen. En dat pak dat u aan heeft en die muts? Dat doen wij als toegift omdat we hier uitgenodigd zijn. En een beetje de sfeer van het schip te verhogen met wat we denken wat in die tijd ongeveer de kleding inhield. Meneer Van Meerbeek, bent u tevreden over de belangstelling voor de kogge? Ik ben heel tevreden over de belangstelling. Ja, vanaf vanmorgen vroeg hebben we al mensen aan boord en dat gaat erg goed. Had u dat verwacht? Had ik helemaal niet verwacht. Nee, ik had wel een aantal mensen verwacht, maar het is echt de hele dag druk. En wanneer vertrekt u weer? Wij vertrekken morgenochtend richting Terneuzen en dan gaan we kijken of we in de loop van vrijdagochtend naar buiten toe kunnen. En dan zijn we vertrokken uit Zeeuws-Vlaanderen. En u staat aan het roer? Ik sta soms aan het roer. Meestal geef ik de commando's aan de roergang. Wat is dit eigenlijk hier? Het is de braadspil. Het is de voorloper van de kaapstand. Daar kunnen we de ra en het zeil mee laten zakken en weer terug omhoog hijsen. Als je gaat bedenken, hoeveel van deze koggeschepen moeten wij maken om dan de inhoud van zo'n groot containerschip heden ten dagen te gaan vervoeren? Van deze kant op, even rechts, wennen dat het licht. Dit schip eens. Nou, wat vond je ervan? Mooi, jongen. En Dirk, zou je mensen tegen willen houden? Dan willen we een paar naar boven toe. Dat was allemaal jongen. Hoeveel mensen onder de roer aan boord? Ja, als je de hele tijd weten we niet. Die lading. Ja, die lading mee. Die ging zelf ook mee. Want ze konden niet een tikkie sturen. Ja. Dat stond nog niet, hè? Ze moesten zelf het geld erop halen. Of ze stuurden de medewerker mee of zo. Ja, heel goed. En die deden op de dienst altijd ook. Zijn we gedaan? Ja, je vindt zich hier in het laadruim van het schip. Zoals dat de zuur voor de zag.
Wij hoeven geen Rusland ging. maar overdag dan wil dat nog wel. Maar je s'nachts weer in een natte slaapzak moet. Dus we hebben er een dekking gemaakt, zodat we erin kunnen betrekkelijk relatief. Nou ja, er zal vast wel eens wat fout gegaan zijn. Dat kun je wel. Ja. Dat was toch wel vastgemaakt. En wat voor functie heeft u op het schip? Nou, ik ben de kok aan boord. Oh, Dus ik mag elke dag de maaltijden voor de mannen verzorgen. Is dat een moeilijke zaak? Of? Ja, zowel het ontbijt, de lunch als het diner, alle drie. En ik moet ook de inkopen verzorgen, dus ik ben hartstikke druk. Bovendien zeil ik ook nog gewoon en ik sta aan het roeren. Dus ik heb alle functies die aan het schip te vervullen zijn, die doe ik. Ja. En waar haal je de scheepsbeschuit? Scheepsbeschuit, gewoon bij de Aldi. Nee, dat eten we niet meer. Hè. We kunnen gelukkig... ik heb 2 broodmachines aan boord. Ik bak elke nacht brood voor de bemanning. Dus we hebben altijd vers brood. En voor de rest doen we gewoon onze boodschap aan wal. En daar ga ik maaltijden van maken. Hoe deden ze dat vroeger? Ja, vroeger was het een heel verhaal. Je moet je afvragen of ze vroeger wel elke dag een warme maaltijd aan boord kregen. Ik dacht dat het meer brood was en koude bonen en dat soort spullen. Hè. Het was niet zo luxe als nu. En ziektes? Ziektes, ja, scheurbuik, hè, dat is uit het ver verleden, dat kennen wij niet meer. We eten hier ook elke dag verse groenten, vers fruit. Dus vitamine C zat krijgen we binnen, dat is geen probleem. Volgens mij wordt u op handen gedragen. Dat dacht ik wel, ik heb allemaal vrienden aan boord. Zeker. Maar we kunnen het niet aan scherp aan de wind staan. Zo'n jacht. Een halve wind. Historische groenten die wij nog niet meer kennen. Pastinaak, zeg je dat wel? Ja, nou goed, dat is al van geen restaurants, herbergen. Nou, daar kon je dan beter eten krijgen. Grote stukken vlees of zo. Dat was voor aan boord niet te doen. Ja, kan je daar niet lang bewaren. Ja, nou, we hebben hier zo'n motorruimte. Er zitten 2 motoren in en een aggregaat. Maar dat doen wij omdat we op afspraak ergens moeten zijn. Vroeger was dit een ruimte waar opgekookt werd. En daar werd een pot met soep, dikke soep gemaakt, waarvan de bemanning te eten kreeg. En dat deed de kok dan? Ja, we hadden wel een vaste kok en die maakte dat klaar. Maar het was een bescheiden vuur. Een vuur met hardhout, waar geen vlammen van kwamen, maar gloed. Want als je vlammen hebt, dan heb je ook de temperatuur hoog zitten. Op een houten schip wil je de temperatuur niet hoog hebben, maar dan gaat het hout gassen en vlam vatten. En dat moet je niet? Nee, dat willen we niet. Zeker niet op een houten schip. Als je nou naar het toilet toe moest op een klein scheepje, dat hadden ze daar niet. Dus dan ging je met je poepje overboord. En toen kregen we hele grote schepen en toen was het gevaarlijk om met je poepje overboord te gaan. Dus wat deden ze toen? Hadden ze een emmer. En dan ging je op de emmer zitten en dan deed je je poep. En als je dan klaar was, dan ging je je poepje poetsen. En dan ging dat allemaal in het water en dan werd er schoongespoeld. En dan was hij klaar voor de volgende. Vind je het leuk op het schip? Wat vind je er zo leuk aan? Ja, hij komt eraf. Gewoon alle Het kasteel, dat niemand het zag en dan kon je daar je poep doen. Je gaat ook altijd achteruit. Ja, precies. Oh ja. U van het schip? Fantastisch. Ambachtelijk. Geen debate. Ja, maar... Echt vakmanschap? Ja. Geduld. U heeft ervan genoten, zie ik. Jawel. Geweldig. Waarom? Dat is toch mooi om zulke oude schepen te zien. Heeft u wat met scheepvaart? Ja, we hebben vroeger op de binnenvaart gezeten. Alle 2. Dus dat is gewoon weer eventjes... Dat blijft trekken, hè? We hadden
schepen blijftrekken. Nou, dan heeft u genoten, zie ik. Ja, zeker, zeker. Vond jij van je bezoek aan dit schip? Leuk. Waarom? Het is heel interessant en ik vind het wel leuk. Hou je van scheepvaart? Op zich wel, ja. Dus je hebt vandaag genoten? Ja, zeker. Op je vrije woensdagmiddag? Ja. Wie is het hier voor? Wie is de rest?